De heeste moeder van Friesland is al meer dan 3 maanden net compleet. De kap is er al zo'n maaien af, maar vanaf joert kunnen alle inwoners van Bedaat weer genieten van het uitzicht maaikap. Want dat waar toch de meesten slim is. Heel vaak dan kwamen mensen, dan kwamen ze bij steen op straat dat ze zeggen van oh, als wij Bedaat inrijden dan is het zo keel. Want de moene is onthoofd eigenlijk. Nou, dat is nou net meer zo. Joert komt de kap weer op. En dan staat er weer in volle glories vanaf 4 oktober weer hier over Bedaat te skiën, zeg maar. Ik liep natuurlijk al 3 maanden als een kip zonder kap. Liep ik rond. Dus nu is het een stuk completer. De rest komt nog vandaag. Dus opgewonden. Spannend. Ik geloof dat Jan al een uur of 5 wakker was. En die kon niet wachten. Dus toen hij de eerste geluiden hoorde, was hij al hier te vinden. Ja. De werkzaamheden werden toch de broers Jellema uit Bedaat dienen. Een extra bijzondere klus voor de 2 man, omdat het in haar een eigen dorp is. Ja, nou, dat is uit wel mooi natuurlijk. Hè? Dat je dan op een fiets bent of met de auto en zeg van, nou ja, het is toch even dingen. Hè? Dat is wel mooi. Hè? Een beetje trots erop. Ja, precies gelijk zeg maar. Hè? Het is alle keer uit die rondreden komen, dan steeds de kap weer eraf en dan alles en dan ja, het moet wel heel mooi worden. Dat hebben we wel een beetje, dat Maarten zei, zo'n grutskop. En dat, ja. En Grutsk is molenaar Jan Tollenaar ek. Die werkt al 36 jaar op de moenen van Bedaat en zocht er naar uit om met zijn nieuwe materiaal aan de slag te gaan. Ik ben hier natuurlijk ooit eens begonnen met nieuw materiaal, 36 jaar geleden. En daar heb ik 36 jaar mee gemalen. Ging altijd goed. En dit ziet er ongeveer hetzelfde uit, maar ik denk dat het nog wel mooier maalt. Ik krijg in ieder geval een paar aanpassingen waardoor het allemaal beter hanteerbaar is, de molen. Je moet mij zien als iemand die een heel mooi speelgoedje heeft. En ik mag daarmee spelen. Maar ineens zijn er ook allemaal mensen om mij heen die mijn speelgoedje nog mooier maken. En daar wil ik ze erg voor bedanken eigenlijk.